Het is vandaag een hele drukke dag op Schiphol. Over welke aantallen hebben we het? Het is een ontzettend drukke dag en we verwachten vandaag toch wel 180.000 passagiers. Aankomend, vertrekkend, transfer. Het is natuurlijk wel een dag zoals we de hele zomer al meemaken, maar deze is wel heel druk. We zijn er goed op voorbereid en we denken dat we dat ook heel goed kunnen managen. Nou, we hebben samen met onze partners zijn we al geruime tijd aan het voorbereiden, zelfs al voor de zomer. We zorgen dat alle partners goed bezet zijn qua personeelsbezetting. Zelf als Schiphol zorgen we ook dat we goed bezet zijn. En ook onze mensen van kantoor, nou, daar zijn we heel blij mee, die doen ook ontzettend hun best. Die worden ook deze zomer vol ingezet om met die passagiers te zorgen dat die allemaal blij en vrolijk op reis kunnen gaan. Wij adviseren de passagiers om goed naar de vluchttijden te kijken op internet of op teletext. Alle media die beschikbaar zijn. Wij adviseren ze ook om op tijd te vertrekken. En dan ook goed naar de handbagage te kijken. Dat al die spullen eruit zijn die een controle wat vertraging op kunnen leveren. En dan wordt het een drukke dag, maar een zomerse dag zoals we heel veel dagen gehad hebben. En die zijn allemaal ontzettend goed verlopen.